Oké, dag allemaal. Dit is de eerste video van wat we juist hebben gebracht in de samenvatting. Dus wie zijn wij? Een hele simpele vraag. Wie zijn wij? Een simpele vraag die eigenlijk een heel uitgebreid antwoord omvat. Want wie wij zijn is eigenlijk simpel gezegd God. Maar wat zegt dat? Op zich zegt dat niet veel. Want wij zijn uiteindelijk vergeten wie God is of wat God is. Dus als wij die simpele vraag niet kunnen beantwoorden, wie is God, dan weten wij ook niet meer wie wij zijn. Dus we zijn vergeten wie God is en daardoor zijn wij vergeten wie wij zijn. Nu, dat heeft te maken met het feit dat wij vervat zitten in een cyclus in de tijd. Die gaat van een beginpunt hier tot een eindpunt, helemaal rondom, terug daar. Waarbij dat begin en eindpunt eigenlijk vervat zitten in hetzelfde moment in de tijd. En die hele cyclus, die herhaalt zich iedere keer opnieuw en opnieuw. Doorheen die cyclus is het zo dat wij in ons bewustzijn eigenlijk gaan vallen. 13.000 jaar lang, van in de tijd van de leeuw, zo noemen ze dat. Dat zijn de 12 getijden van de zodiac, waar doorheen die cyclus verloopt. Het begin van die cyclus, dat begint met de tijd van de leeuw. En 13.000 jaar lang vallen wij in bewustzijn. Bewustzijn in het hart, tot in de tijd van de vis. En op het einde van de tijd van de vis, dan slaat dat ineens om. En dan gaat het ineens terug naar een rijzing omgaan. Waarbij dat bewustzijn in zijn dieptepunt terug naar een vereniging toe gaat. En dat is nu dus de tweede helft van de cyclus van onze evolutie, waar wij nu eigenlijk stilletjes aan naartoe gaan gaan. Want wij zitten nu eigenlijk sinds 2012 zitten we hier vervat. En dat is net op het einde van de tijd van de vis en het begin van de tijd van de waterman. En dat is het ommekeerpunt van die hele cyclus waar wij nu in onze generatie in zitten. En dit is het punt wanneer alles verandert en alles omdraait. En dat is hetgene wat wij nu onbewust, intuïtief eigenlijk al beginnen aan te voelen in ons hart. Dat er dingen aan het veranderen zijn. Niet zozeer in de buitenwereld, maar ook vooral binnenin onszelf. En we hebben al gesproken over het feit dus dat de binnenwereld in onszelf zichzelf weerspiegelt in onze wereld. En dat het een dus verbonden is met het ander. En dat heeft dus te maken met het feit dat we dus net in de helft van die cyclus nu zitten vervat. Nu, die informatie die allemaal vervat zit in deze video's, en die informatie die wij vergeten zijn, de waarheid over God en onszelf, dat heeft te maken met het feit dat wij onszelf niet meer kennen. Wij zijn vergeten wie wij zijn, omdat wij vergeten wie die God is die eigenlijk in ons leeft. Ken jezelf, dat is een van de meest essentiële geboden van God. Maar dat is een gebod dat eigenlijk nooit uitgesproken is. Dat is een obscuur gebod eigenlijk, omdat het is eigenlijk het gebod dat alle geboden omvat. Dat is eigenlijk de combinatie van alle 10 geboden. Want iemand die bijvoorbeeld zijn eigen waarheid kent en zichzelf kent, die gaat ook automatisch die 10 geboden naleven. En dat is het gebod, ken jezelf. Als je jezelf kent, dan ga je die geboden automatisch respecteren. Dan hoef je zelfs niet te begrijpen, niet te weten wat die geboden eigenlijk zijn, want je gaat er automatisch sowieso naar leven. En in een oud verleden was het dus zo dat die wijsheden en die waarheden ook effectief beleefd werden en geëerd werden, gerespecteerd werden. En vandaag de dag zijn die dus volledig vergeten en verloren gegaan. Even ter correctie hier, de juiste verwoording voor dit gebod is eigenlijk, jij zal jezelf niet vergeten, want per definitie is een gebod eigenlijk iets wat je niet mag doen. Dit alomvattende gebod is dan in zijn correcte beschrijving, jij zal niet vergeten wie jij bent of jij zal jezelf niet vergeten. En dat is nu net wat in deze dagdagelijkse maatschappij hoogal vergeten is. Hè? Dus we moeten dat heel goed beseffen wat er hier eigenlijk gaande is in onze moderne samenleving en in ons modern bestaan. En dat is een soort van amnesia waardoorheen wij werkelijk onszelf gaan vergeten wie wij zijn, van waar wij komen, hoe wij geschapen zijn, wie ons geschapen heeft en waarom. Al die dingen die eigenlijk simpel in ons verstand en in ons hart zouden moeten bestaan als een simpele waarheid die gewoon in het dagdagelijks leven gewoon vergeten is.
Ons verstand gaat ons dan ook vandaag gaan overtuigen in alles wat wij doen, dat wij onszelf kennen en dat wij weten wie wij zijn en waarom wij dingen doen vandaag in ons leven. En dat wij goed handelen in de dingen die wij doen, terwijl heel veel van die dingen gewoon verkeerd zijn en helemaal niet goed zijn, vanuit perspectieven bekeken die totaal over het hoofd worden gezien bij de gemiddelde mens. Het verstand overtuigt ons dat wij onszelf kennen en dat wij goed handelen in onze dagdagelijkse taken, terwijl dat eigenlijk niet zo is. Want het is dus zo dat wij in 99% van onze dagdagelijkse handelingen effectief ingaan tegen onze eigen natuur en tegen onze eigen waarheid. Zonder dat wij dat eigenlijk bewust gaan beseffen, want wij doen maar verder in onze maatschappelijke handelingen en onze maatschappelijke plicht, zal ik maar zeggen, om ons steentje bij te dragen, zoals ze dat noemen. Maar daarbij gaan wij dus effectief in tegen onze eigen waarheid en onze eigen natuur. En dat heeft dus veel te maken met de technologie die rondom ons nu helemaal vervat zit. Even tussendoor over het begrip technologie. Dit is werkelijk een mes wat aan twee kanten snijdt, omdat het ons zowel helpt als schaadt. Ook al wordt het helemaal niet opgemerkt in het moderne bestaan van de westerse mens, is technologie net datgene waarmee we regelrecht ingaan tegen onze eigen natuur. En dus ook tegen de wil en de aard van de God die ons geschapen heeft. Werkelijk in het aangezicht van een God die ons in de natuur heeft vervat, is technologie de duivel in ons bestaan. Technologie is net hetgene wat het tegengestelde voorstelt van God en zijn werkelijke natuurlijke schepping. Ook al krijgt nagenoeg iedereen het vandaag met de paplepel gevoerd, en ook al doet men iedereen en zichzelf geloven dat het wel zo is, die keuze gemaakt is daarom per definitie nog niet de juiste. Per definitie is dat wat van Gods hand gemaakt is natuurlijk van aard. En is de technologie gemaakt door mensenhand, toch zeker in zijn huidige hoedanigheid, niet natuurlijk geschapen, maar kunstmatig geconstructeerd. Het is misschien genegeerd in het moderne verstand, maar de alsmaar kunstmatigere levenswijze van de mens leidt hem alsmaar verder weg van zijn natuur en zijn God en maakt hem alsmaar blinder naar de waarheid om hem heen en binnenin zichzelf. God heeft die mens geschapen om in en met zijn natuur in harmonie te leven, zowel zijn natuur van binnen als in de wereld van buiten. En niet om er alsmaar meer tegenin te gaan met alsmaar meer technologie en artificiële zooi die ons doet vergeten wie we werkelijk zijn. Bijvoorbeeld, een plastic scherm in een artificiële wereld van technologische bling-bling wordt vandaag door iedereen blindelings verafgod en ouders leren kinderen aan om die verafgoding normaal te vinden, omdat hen dat allemaal zo is aangeleerd, terwijl de ware godheid, datgene wat ons allen van binnen werkelijk doet leven en voelen, bij allen in hart en verstand wordt genegeerd. Vanuit onze individuele perceptie bekeken, een perceptie die werkelijk egocentrisch is ingesteld, lijkt het wellicht alsof technologie slechts goede kanten heeft voor ons allen en ons slechts allemaal helpt. Maar ongezien doet het op talloze manieren veel meer kwaad in de evolutie van het geheel dan het enkele individu wil inzien. Men wil slechts de goede kanten ervan inzien en zijn kwaadaardige aard negeren, omdat het ons comfort en gemak bezorgt en een vals gevoel van welvaart geeft en veiligheid. Maar dat is uiteindelijk het ego waar we dadelijk verder over gaan spreken, wat ons vanuit een verstandelijk vermogen tegengesteld aan de wil van God, doet ingaan tegen onze waarlijke natuur, die eerder van binnen zit en op emotioneel bewuste niveaus ervaren wordt, niet in een buitenwereld van kunstmatigheid, die het verstand bijna dwingt om steeds naar buiten gericht te zijn, tegengesteld aan die emotioneel bewuste ervaringen. Waar dat uiteindelijk mee te maken heeft, is ons bewustzijn alweer. En dat ons bewustzijn dus volledig gefocust is momenteel doorheen het ego. En het is dat ego wat zich vormt en steeds dieper blijft wortelen in ons doorheen die val van die cyclus. En daar zitten wij dus nu in dat dieptepunt van die val, waarbij het ego zich volledig heeft gemanifesteerd doorheen de mens. En het is dat ego wat dus ook alle kwaad op deze wereld doorheen ons manifesteert. En het is dankzij dat ego, door dat ego, dat wij dus die wijsheden ook vandaag vergeten zijn. En dus daardoor onszelf niet meer kennen. Want de waarheid is dus dat God in ons zit. Heel veel mensen gaan God buiten zichzelf zoeken. Denken dat dat ergens een hoger wezen is, in een hogere dimensie en noem maar op. En
ja, die gaan God overal zoeken waar hij eigenlijk niet zit, want God zit enkel en alleen in onszelf. En die zit dus in elk mens, die leeft in elk mens. En dat is een vergeten zelfkennis dat God eigenlijk wij zelf zijn. Wij zijn God, wij zijn de manifestatie van die God. Maar wat is die God dus? Dus dat zijn we dus vergeten. Wij zijn dus werkelijk vergeten dat dus onze menselijke beleving, dat het dus werkelijk gebeurt vanuit dat godsbewustzijn. Maar dat godsbewustzijn is momenteel, zoals men noemt, gepolariseerd. Dat is niet meer verenigd, maar dat is gepolariseerd geraakt. Dat is uit elkaar getrokken, als het ware. Dus die menselijke beleving gebeurt vanuit een godsbewustzijn of tegengesteld. Dus dat is wat nu gebeurt. Dus wij zijn zo gefocust doorheen ons ego. En het is dat ego, die perceptie doorheen het ego, wat eigenlijk volledig tegengesteld is en gepolariseerd is tegen dat godsbewustzijn. En wij leven dus eigenlijk volledig tegengesteld tegen dat godsbewustzijn. Dus de effectieve vraag van wie zijn wij, is eigenlijk de vraag wie is God? De vraag wie is God draagt een zeer religieuze ondertoon, omdat zulke vragen volgens het moderne verstand in het rijk van de religie worden beantwoord. Per definitie zit in dat rijk de waarheid van God vervat, zij het in een metaforische beschrijving. Echter is religie steeds een vorm van onderdrukking van een zuivere waarheid, doorheen systematische corruptie ervan, zowel opzettelijk als onbedoeld. Begrijp dat de religies van deze wereld allemaal onzuivere weerspiegelingen beschrijven van een waarheid die in zijn naakte vorm zuiver is, voorbij alle metaforen en verafgodingen die deze waarheid altijd slechts gedeeltelijk tot zijn recht laten komen. Dat is zo in alle religies van deze wereld. Elke religie laat een deeltje van de waarheid zien, maar altijd doorheen metaforische beschrijvingen en verpersoonlijkte verafgodingen van principes die eigenlijk in een zeer oude gnostiek vervat zitten, die vandaag de dag gewoon veelal vergeten is. Nu is het wel zo dat doorheen onze val in bewustzijn van de voorbije 13.000 jaar, doorheen de cyclus die wij ondertussen een beetje beschreven hebben, is die waarheid op talloze manieren onbedoeld gemystifieerd geworden, omdat die waarheid simpelweg niet langer begrepen werd. En ze is dan ook opzettelijk gecorrupteerd geworden door degenen die er baat bij hadden doorheen de tijd. Uiteindelijk resteren vandaag alleen nog metaforische verhalen die vage beschrijvingen geven van die gnostiek die in zijn letterlijke vorm vergeten is. De religies en mythes van deze wereld zijn daar allemaal in samenzang het resultaat van. Allemaal bieden ze nog delen van de waarheid, maar die zijn gemystifieerd en doorheen de metaforische molen gedraaid, als ook zijn ze ten dele verdraaid en corrupt gemaakt. Zo gaat religie niet langer de onvertroebelde waarheid verkondigen, maar een verdraaid en herkoud beeld, wat deels van die waarheid wegdraait. Uiteindelijk omvat het antwoord op de vraag wie is God ons ware geloof in die Godheid, een geloofsovertuiging in zijn letterlijke beleving en erkenning voorbij alle metaforen en verafgodingen. Een van de fundamentele beginselen van zo'n geloof is dat alles in onszelf en ons bestaan uit één en dezelfde energie bestaat, wat werkelijk een bewustzijn herbergt, wat zich steeds uitdrukt in andere vormen en uitingen van zichzelf. Hetgene wat wij dus overal zien in het universum rondom ons en in het leven op aarde rond ons. En wie is die God dan eigenlijk? Wij kunnen u sowieso zeggen dat God een eeuwige energie is. De meesten wisten dat al. Dat is ook een algemene waarheid, die eigenlijk al geweten is, maar eigenlijk niet begrepen is op een dieper niveau. Want wat is die eeuwige energie van God dan? Wel, dat is een elektromagnetische energie, die dus effectief eeuwig is en in alles leeft. Die energie is omnipresent en leeft dus in alles, maar in die energie zit dus ook effectief het bewustzijn van alles. En het is dat bewustzijn van alles, dat bewustzijn wat in alles leeft, wat het bewustzijn is van God. En dat bewustzijn leeft dus ook evenwaardig in ons als mens. Je weet wat ze zeggen, alles is energie. En dat klopt dus ook, alles is energie. Maar wat is die energie? En wel, die energie is God. En die God leeft in alles en is bewust in alles, dus ook in ons. Maar hoezo dan, kun je zeggen? Je kunt het wel zeggen van, God leeft in ons en God is bewust in alles en iedereen. Hoezo?
Nu, eerst ook even duidelijk maken dat deze video redelijk kort door de bocht gaat, omdat er uiteindelijk zeer veel informatie wordt gecompresseerd in een zeer korte samenvatting. Nu, dat was nodig om ervoor te zorgen dat dat allemaal eigenlijk samengevat in één video van minder dan een uur, of rond een uur, dat mogelijk zou zijn. Maar we zijn druk bezig met het uitwerken van een paar boeken en daarin gaan gedetailleerde beschrijvingen staan over wat we hier samenvatten met nodige bronnen, referenties, uitleg, beschrijvingen, tekeningen zelfs en noem maar op. Nu, die boeken zijn wel in het Engels geschreven, dus voor degenen die enkel Nederlands kunnen is het momenteel nog afwachten wanneer en of die boeken ook in het Nederlands beschikbaar gaan zijn. Nu, we sluiten dat in ieder geval niet uit. Als ook staan er enkele lezingen op het programma die waarschijnlijk ook online zullen gedeeld worden als uitbreiding op deze eerste video's. Die zullen wel volledig in het Nederlands zijn. Nu, om verder te gaan op het voorgaande in deze video, om een gedetailleerde ideologie te kunnen beschrijven omtrent het begrip God als eeuwige energie, dienen we eigenlijk helemaal terug te keren naar het begin van ons bestaan, naar ons scheppingsverhaal, en dienen we daar de ware toedracht van toe te lichten. Nu, dat gaan we in de volgende video's doen en die video's zullen voornamelijk gaan over hoe wij uit een eeuwige energie zijn voortgekomen als fysiek geboren mens. Nu in deze video volgt nog slechts een bondigere beschrijving van deze eeuwige energie als zijnde van elektromagnetische aard en hoe ze in alles en iedereen zit vervat. Wel, die elektromagnetische energie, dat is wat wij noemen een magnetisch torensveld, waarin een elektrische lading zit vervat. En het is werkelijk zo dat die elektrische lading, de elektrische kracht in de natuur, steeds vervat zit aan de binnenkant en doorheen dat torensveld. Dat is dus ook zo in onze aarde. Want onze aarde heeft ook een magnetisch veld. We zien dat heel goed bij blikseminslagen bijvoorbeeld, dat die elektrische lading, die eigenlijk vervat zit binnen het magnetisch veld van de aarde, dat zich dat gaat ontladen op een bepaald moment. Maar wat hier eigenlijk gebeurt is iets eigenlijk heel simpel om te begrijpen, maar dat kan vergaande gevolgen hebben in het interpreteren van onze natuur. Bijvoorbeeld, die elektrische ontlading, dat is eigenlijk geen ontlading, want die elektriciteit vervliegt eigenlijk niet, maar die gaat zich eigenlijk vernieuwen en herladen doorheen wat men noemt het nulpuntveld. Want in het midden van de aarde, het centrum van de aarde, daar zit wat men noemt een nulpunt, een singulariteit. En het is die singulariteit waarin dat magnetisch veld eigenlijk gecentreerd zit. Dat is het centrum van dat magnetisch veld. En dat is in alles zo. Nassim Haramein bijvoorbeeld, die heeft een 10-tal, 15-tal jaar geleden al verkondigd dat de singulariteit bestaat in alles. In elk atoom, elke cel, elke planeet, elke ster, elke melkweg heeft diezelfde singulariteit in het centrum ervan vervat. En waarom is dat? Dat is simpelweg omdat al die dingen hebben dat magnetisch veld eigenlijk vervat in dat materieel lichaam. En dat zit altijd gecentreerd in de singulariteit. En dat torensveld dat strekt zich uit vanuit die singulariteit rondom dat materieel lichaam. De functie van dat torensveld is eigenlijk simpelweg, even terugdraaien, om die elektrische lading, die elektrische kracht eigenlijk in stand te houden binnenin dat torensveld. Want de waarheid is dat alles in de natuur op deze manier vervat zit, omdat die elektrische kracht kan niet bestaan zonder die dat magnetische schild eigenlijk, want dat werkt als een schild. Dat isoleert die elektrische kracht van buitenaf en zorgt ervoor dat die lading ervan niet vervliegt. En dat is eigenlijk de functie van dat magnetisch veld. En hoe gebeurt dat dan in de aarde? Wel, die blikseminslagen, die ontladingen, die vloeien eigenlijk terug naar dat nulpunt en doorheen dat nulpunt gaan die terug langs de andere kant van het torensveld, gaan die eigenlijk terug naar buiten vloeien en terug herladen rondom dat torensveld en doorheen die vloeibanen van dat torensveld opnieuw gaan vloeien. En dat komt dan terug opnieuw terecht in de atmosfeer van de aarde. En die ladingen die bereiken dan opnieuw een kritisch punt waarbij die zich opnieuw gaan ontladen en terug eigenlijk gaan aarden in dat nulpunt en opnieuw gaan herladen worden opnieuw door dat torensveld. En zo blijft die energie eigenlijk hernieuwd worden, keer op keer opnieuw. Dus die blikseminslagen die wij eigenlijk wekelijks of om de zoveel weken zien,
dat is altijd dezelfde elektrische lading die terug hernieuwd is en zich dan terug ontlaat via de aarding van dat nulpunt. Dat magnetisch torensveld, dat is dus, zoals we zeiden, gecentreerd in die singulariteit. En rondom die singulariteit, daar zit een gedeelde ruimte vervat, wat men de vesica piscis noemt. Dat wordt ook wel genoemd de blaas van de vis, omdat zo goed als elke vis heeft dus die dubbele blaas hier in zich, die als functie heeft om zichzelf eigenlijk op een hoogte te houden en gebalanceerd te houden in het water zonder te veel moeite te doen. Want die blaas zit zo eigenlijk in elkaar, dat zijn twee luchtzakken die eigenlijk hier met elkaar verbonden zijn, maar die zijn eigenlijk niet in balans. De ene zak is kleiner dan de ander, waardoor eigenlijk daar een soort van imbalans ontstaat. En als die vis dus naar achter of naar voren buigt, dan gaat die luchtzak eigenlijk omhoog of omlaag buigen en gaat er dan voor zorgen dat eigenlijk de buoyancy van die luchtzak eigenlijk zich verplaatst naar onder of naar boven. En zo kan die vis zich eigenlijk balanceren in het water zonder al te veel moeite te doen. Maar eigenlijk waarom noemen ze dit de vesica piscis, de blaas van de vis? Omdat diezelfde symmetrie, die omgekeerde symmetrie die hier voorkomt in de blaas van de vis, ook voorkomt in dat torensveld. Dus die twee torensbanen, die hebben ook dezelfde omgekeerde symmetrie vervat doorheen die gedeelde ruimte van de vesica piscis als die luchtzakken van de vis. En het is daarom dat het dus vesica piscis wordt genoemd. We gaan dat duidelijk maken als wij het over de cyclus gaan hebben en de manier waarop onze zon rond die andere ster draait. Dat is exact hetzelfde principe van dat torensveld, waarbij twee torensbanen eigenlijk naar elkaar toe vloeien en eigenlijk die gedeelde ruimte van de vesica piscis eigenlijk tot stand brengen. En het is in die gedeelde ruimte ook van die omloop, die binaire omloop, waar de zon eigenlijk met die andere ster gaat kruisen. En dat is daar ook de gedeelde ruimte van die dubbele omloop. Dus die binaire omloop, dat is ook exact wat je hier ziet. Eenzelfde soort omloop als wat je hier ziet in de vesica piscis en dat torensveld. Dat is eigenlijk hetzelfde principe. Zoals net beschreven in de aardse hernieuwing van elektrische ladingen, fungeert het nulpunt gecentreerd in de vesica piscis als een soort van nulfase van het elektrisch circuit, wat vervat zit tussen de polen van het torensveld, waardoor de elektrische ladingen zich keer op keer blijven vernieuwen. Het torensveld zorgt er dus voor dat deze elektrische ladingen alsmaar vernieuwd worden doorheen het nulpunt tussen de magnetische polen, maar het is eigenlijk de elektrische lading zelf die dat torensveld dezelfde tijd in zijn noord- en zuidpool polariseert. Want het magnetisch potentieel zit initieel binnen in het nulpunt gecentreerd en de elektrische lading polariseert dit magnetisch potentieel naar buiten. En bekomt zo die polariteit van het magnetisch veld. Maar hoe komt dit nu eigenlijk zo tot stand of waarom gebeurt dit zo? Wel, dat is voornamelijk omdat magnetisme aan de binnenkant van het nulpunt helemaal geen polariteit heeft. Dit is een gegeven wat de wetenschap niet goed kan bevatten, net zoals de wetenschap de werkelijke aard van magnetisme ook niet volledig kan bevatten. Want magnetisme is eigenlijk een kracht die op zichzelf geen noord- of zuidpool heeft. Dat is een kracht die geen polariteit bezit. Zonder een elektrisch potentieel is magnetisme steeds verenigd en ongepolariseerd in het nulpunt en drukt het zich niet uit doorheen een torensveld buiten het nulpunt om. Enkel elektriciteit heeft in zichzelf een polariteit, waarbij het steeds in twee tegengestelde richtingen is gepolariseerd. Uiteindelijk ligt deze duale aard van de elektrische kracht aan de basis van het hele Kundalini-principe, wat we uitvoerig gaan linken aan het Bijbelse Genesis-verhaal in de volgende video's, genaamd Van waar komen we? Magnetisme zal middels een elektrische lading steeds in vloeilijnen uit het nulpunt afbuigen en terug op zichzelf inklappen doorheen het nulpunt. En zo zichzelf doorheen een tegengestelde polariteit insluiten doorheen het nulpunt, om zo de elektrische lading in de vloeilijnen van de torens in te sluiten. Dat elektrisch potentieel blijft dan langs de magnetische vloeibanen ingesloten in een gesloten circuit, wat doorheen het nulpunt vloeit en de magnetische vloeibanen volgt. Zo is het dus ook bijvoorbeeld bij magneten. Die werken omdat de elektronen aan de buitenkant van het nulpunt de magnetische potentie uit het nulpunt doet afbuigen in een tegengestelde polariteit.
En zo dus een magnetisch veld uitstrekt buiten het nulpunt van elektrische pool tot pool. Nu, besef goed, dat is van elektrische pool tot pool. Dat is dus niet de magnetische pool tot pool. Dat is werkelijk de polariteit van het elektrische veld. En dat strekt zich dus uit steeds in dezelfde toroïde structuur. Er is werkelijk sprake van een energetische symbiose tussen magnetisme en elektrisch potentieel in het hele universum, waarbij de elektrische lading altijd de polariteit van het magnetisch veld creëert, terwijl het magnetisch veld de elektrische lading ook insluit en in stand houdt, en zo dus de elektrische gedreven polariteit van het magnetisch veld mogelijk maakt. Het een creëert het ander en het ander faciliteert het een. Dus dat is echt een symbiose waarbij elektriciteit ervoor zorgt dat magnetisme buiten het nulpunt kan bestaan, terwijl het magnetisch veld in zijn polariteit ook ervoor zorgt dat elektriciteit aan de buitenkant van het nulpunt in stand gehouden wordt. Wat we ook zien in de natuur is dus, wat we gezegd hebben, dat dus die elektrische lading nooit kan blijven bestaan zonder dat torensveld, zonder die magnetische kracht. En dat is dus de functie van dat magnetisme, van die singulariteit. Want wat gebeurt er nu wanneer er een elektrische lading in de natuur eigenlijk vrijkomt? Hoe gaan we dat uitleggen? We kunnen beter zeggen van kijk, in een labo-omgeving kunnen ze dat manipuleren en een elektrische lading eigenlijk gaan genereren. En wat merken ze dan? Zodra die elektrische lading wordt gegenereerd, dan wordt er eigenlijk een magnetisch veld gecreëerd rondom die elektrische lading. En die gaat die elektrische lading eigenlijk gaan vervatten. En daarmee gaat de wetenschap concluderen dat dus omwille van die elektrische lading er een magnetisch veld wordt gecreëerd. Uit het niets zo gezegd. En het is doorheen die elektrische lading dat men dus een magnetisch veld kan creëren. En men gaat er dan uit concluderen dat de elektrische kracht eerst komt en dan het magnetisch veld. Maar dat is dus in werkelijkheid omgekeerd. Dat is dus niet zo, want dat magnetisch veld, die magnetische lading, dat potentieel, dat bestaat al voordat die elektrische lading gegenereerd wordt. Maar die zit vervat helemaal in die singulariteit aan de binnenkant ervan. Maar die singulariteit, dat is een nulpunt van ruimte en tijd. Dat is een punt wat eigenlijk geen ruimte is en alles zit aan de binnenkant daarvan. Dus aan de buitenkant gezien is dat geobserveerd als niet bestaande. En daarin concluderen ze dus dat die magnetische kracht nog niet bestaat dan. Maar dat is dus wel zo. Maar dat noemen ze dus een nulpunt. Dat nulpunt bestaat in alles tegelijkertijd, dus in alle lege ruimte zit dat nulpunt automatisch vervat. En op het moment dat men dus in de natuur of in een labo-omgeving een elektrische lading gaat genereren, gaat dat torensveld zich onmiddellijk uitstrekken vanuit dat nulpunt om die elektrische lading te accommoderen en te gaan in stand houden. En op het moment dat dat torensveld zich dus sluit rondom die elektrische lading, blijft die elektrische lading in leven en gaat die elektrische lading ook automatisch gaan circuleren rondom die torensvloeibanen. En zo in stand blijven gehouden worden en dynamisch gehouden worden. En dat is dus een soort van een symbiose, kun je dat noemen, tussen de elektriciteit en het magnetisme in de natuur. Want het is dus zo dat de natuur eigenlijk alles tot stand brengt vanuit dat elektromagnetisch veld. En dat elektromagnetisch veld, dat zit dus ook letterlijk in alles. Die elektromagnetische kracht, die energie en dat bewustzijn van God, dat leeft in alles. We zien dat dus eigenlijk, we zeiden in de aarde, het magnetisch veld van de aarde, maar het zonnestelsel waar de aarde deel van uitmaakt, heeft ook op zich een groot magnetisch veld, waarin het magnetisch veld van de aarde ook vervat zit. En dat van de andere planeten ook. Want elke planeet heeft zijn eigen magnetisch veld. Behalve dan de enkele planeten die dood zijn. Dus er zijn een paar planeten hier in ons zonnestelsel die geen magnetisch veld meer uiten. En dat zijn dus effectief dode planeten. Die zijn niet meer in leven. Want alles wat leeft, heeft een magnetisch veld gecentreerd in zich. En dat geldt voor elk atoom, elke ster, elke melkweg, noem maar op. Als we gaan kijken op de microschaal, dus dit is de macroschaal. Als we op de microschaal gaan kijken, dan zien wij hetzelfde in het atoom gebeuren als wij eigenlijk zien in het zonnestelsel. Want het atoom heeft ook elektronen en neutronen rond zich vervat.
wat allemaal deel uitmaken en vervat zitten in het grote, het alomvattende magnetisch veld van dat atoom. Maar die neutronen en die elektronen die hebben apart op zich ook elk een magnetisch veld, gecentreerd in hunzelf. En wat we eigenlijk zien is hetzelfde patroon, dezelfde manifestatie, zowel op macroschaal als op microschaal. Want het atoom zoals ze dat nu eigenlijk voorstellen, op deze manier, dat klopt eigenlijk niet 100%. Want wat ze niet laten zien is eigenlijk dat torensveld waarin die planeten eigenlijk vervat zitten. Een handig weetje in verband met elektronen en neutronen is ook dat eigenlijk dat wordt gezien als tegenovergestelde deeltjes die verschillend zijn van elkaar, maar eigenlijk zijn dat dezelfde deeltjes. Dus het elektron is het neutron. Het enige verschil is dat in een neutron is de elektrische lading neutraal. En daarom noemen ze dat dus ook een neutron. En dat is het enige verschil tussen een neutron en een elektron. Voor de rest zijn die gewoon nagenoeg hetzelfde. Als we dan kijken naar die micro- en die macroschaal van het zonnestelsel en het atoom, wij als mens zitten daar net tussenin. Dus wij hebben aan de ene kant van onze spiegel hebben wij de macroschaal, waarbij wij het universum met de sterren en de planeten zien. En aan de andere kant, naar een kleine toe, zien wij dus de atomaire wereld, de microschaal van de atomen en de cellen. En wij zitten daar middenin. Je kunt zeggen dat wij de observeerder zijn van die twee spiegelbeelden. Wij zijn de gebeurtenishorizon van dat spiegelbeeld. In het holografische universum, die video's gaan we uitleggen hoe dat precies werkt. Maar het is dus zo dus dat ook in ons datzelfde magnetisch veld ook vervat zit en gecentreerd zit in die singulariteit in het midden van ons hart. Oké, om even terug te komen op deze dia even. Dus hadden gezegd dat God in alles leeft en dat wij daar middenin staan en dat wij dus ook een magnetisch veld gecentreerd hebben in ons. Dat die singulariteit dus ook in het midden van ons hart, in het centrum van ons hart voorkomt. En dat van daaruit dat torensveld zich uitstrekt rondom ons lichaam. Het is dus werkelijk zo dus dat alle materie in dit universum, in onze creatie, hetzelfde magnetisch veld eigenlijk vervat heeft rond alle materie eigenlijk, die eigenlijk in ons universum bestaat. En het is werkelijk zo dat alles ook verbonden is doorheen dat magnetisch veld. Het is echt zo dat doorheen ons hart, in ons hart, werkelijk alles één is. Alles is verbonden doorheen ons hart. Wij als mensen zijn ook allemaal met elkaar verbonden doorheen ons hart. En hoezeer men dat ook spiritueel kan ervaren of interpreteren, het is werkelijk een fysiek proces. Dus dat is werkelijk een magnetische kracht die werkt doorheen ons hart en die op magnetisch niveau, op energetisch niveau, alle harten met elkaar verbindt. En zo dus ook alle materie in het universum met elkaar verbindt. Dus God is het bewustzijn van alles, dat leeft in alles. Dat is een elektromagnetische kracht. Die kracht is op dit moment gepolariseerd, noemen ze dat. Dat wil dus zeggen, die kracht die ooit vervat zat in een eenheid, is in twee gesplitst en tegengesteld. Dus de twee helften zijn tegen elkaar opgezet eigenlijk en van elkaar weggetrokken. Dus dat is eigenlijk per definitie een polarisatie. En die elektromagnetische kracht, waarin het bewustzijn van God zit vervat, wat in alles leeft, dat was origineel een eenheid, een kracht die volledig verenigd was in zichzelf. Waarbij het elektrische en het magnetisme niks apart waren, maar gewoon samen horen als één. Dat is dus nu vandaag niet meer zo. God is dus vandaag, en dus die energie die in alles leeft, is vandaag een dualiteit met een interne en een externe expressie, of een externe en een interne uitdrukking. Dat is een energetische uitdrukking, dat is eigenlijk God die zich op energetisch niveau doorheen alle materie uitdrukt, via ofwel een interne inductie, via het magnetisme, ofwel een externe uitstraling via de elektriciteit. Want het is werkelijk de elektrische kracht die zich dus via een expressie gaat uitdrukken. Een uitdrukking, letterlijk het uitdrukken van zijn energie naar buiten toe. Dat is dus de uitstraling die wij zien, bijvoorbeeld in alle sterren, die hun licht en hun energie naar buiten toe uitstralen. Dat is die elektrische kracht eigenlijk die naar buiten toe uitstraalt. Terwijl het magnetisme, wat naar binnen toe werkt en via die interne inductie werkt, omgekeerd werkt, die gaat eigenlijk die materie samenhouden.
En het is de elektrische kracht die net het omgekeerde wil doen en eigenlijk dat potentieel van die energie wat daarin vervat zit, naar buiten eigenlijk wegduwt. En dat is dus de dualiteit van God die nu ook in ons zo zit. Want die elektriciteit en dat magnetisme, dat zijn dus werkelijk mekaars tegenpolen. Die polarisatie die daartussenin is gebeurd, dat is werkelijk dus, die vereniging van die kracht is tegen zichzelf opgezet eigenlijk. En de ene helft is explosief gemaakt en de andere implosief. Dus waar elektriciteit en magnetisme origineel alle twee implosief was en naar binnen gekeerd, is dat nu de elektrische kracht eigenlijk gepolariseerd tegen de originele implosieve inductie eigenlijk van die kracht. Want het is nu eigenlijk zo dat elektriciteit dus een explosieve kracht is. Dat is een externe uitstraling, een uitwendige radiatie van energie, terwijl magnetisme een inwendige inductie is. De elektriciteit is een scherpe, een prikkende kracht. Je kunt dat kwaadaardig, gevaarlijk, destructief, vervallen noemen. Dat is een kracht die eigenlijk vervalt totdat er eigenlijk niks van overblijft. Als je elektriciteit op zichzelf laat zonder magnetisme, dat vervalt gewoon en dat vervliegt gewoon. Magnetisme is het omgekeerde, dat is een diffuse kracht, een zachte kracht. Magnetisme, dat schaadt u niet als u dat omringt, terwijl elektriciteit dat wel doet. Magnetisme is een goedaardige kracht, een beschermende, creërende, een creatieve en een hernieuwende kracht. Want dat magnetisme gaat dus werken via een impressie, wat dus dat energiepotentieel steeds opnieuw hernieuwt, terwijl elektriciteit het omgekeerde doet, via expressie, die datzelfde potentieel eigenlijk gaat doen vervliegen en vervallen. Die krachten die kun je in de natuur letterlijk zien als een mannelijke ten opzichte van een vrouwelijke kracht. En dat gaat nog terugkomen wanneer we het over de Triniteit gaan hebben. Dan gaan we duidelijk maken hoe dat die mannelijke elektrische kracht het tegenovergestelde is van die magnetische vrouwelijke kracht. En dat het dus werkelijk de vader en de moeder zijn, gelijk die worden beschreven in talloze culturen. Die Triniteit is dus, gelijk we zeggen, de vader, de moeder en de zoon. Zo wordt dat in onze cultuur ook al begrepen. Dat is ook weer een weerspiegeling van die Triniteit van het elektrische, mannelijke, het magnetische, vrouwelijke en dan het materiële waarin dat elektromagnetisme vervat zit. In ons focust die energie zich doorheen het hart en het verstand en het is het lichaam van ons wat eigenlijk die twee tegengestelde gaat uitdrukken of indrukken via die impressie, via die emotie. Dus in ons hart zit dat dus vervat in de emotie, die magnetische kracht, daar zit onze emotie in vervat en iedere keer als wij dus een emotie genereren, dan wekken wij een magnetisch veld op rondom ons, van binnenuit, van in het centrum van ons hart. Het verstand gaat de elektrische kracht en de elektrische ladingen in ons focussen, niet in het hart, maar in het verstand, in de hersenen. En van daaruit gaat hij dus eigenlijk in perceptie het omgekeerde doen wat het hart doet eigenlijk. Het hart kijkt naar binnen doorheen een aanvoeling, terwijl het verstand naar buiten kijkt doorheen een cognitieve bewustzijn, cognitieve gewaarwording. Dat is in ons ook alweer die tegenpool, die dualiteit van die impressie ten opzichte van die expressie, die zich doorheen ons manifesteert. En dat is dus ook weer gewoon dat godsbewustzijn wat zich uit doorheen ons. Maar zoals gezegd, dat is gepolariseerd, dat is geen eenheidsbewustzijn meer. Dus kun je dat eigenlijk ook geen godsbewustzijn niet meer noemen, maar een gepolariseerd bewustzijn. Dat godsbewustzijn is uiteengetrokken. In het gegeven van yin en yang bijvoorbeeld, hier staat dat afgebeeld, vinden we datzelfde principe terug van het mannelijke en het vrouwelijke, wat eigenlijk elkaars tegenpolen zijn, maar wat eigenlijk toch hoort samen te werken en als één hoort vervat te zitten en hoort te werken. Elektriciteit doorheen ons geeft ons onze cognitie, ons cognitief bewustzijn, onze mentale gewaarwording, terwijl magnetisme onze emotie geeft, ons emotionele bewustzijn. Dat elektrische, dat cognitieve is doorheen die uitwendige radiatie op energetisch niveau en dat geeft ons ook weer diezelfde externe focus in ons verstand, die externe focus van ons bewustzijn. Via ons hart gaan wij via de magnetische kracht het tegenovergestelde doen. Magnetisme gebeurt via die inwendige inductie en dat geeft ons de emotie, wat dus ook weer
een interne focus is van onszelfde bewustzijn, in plaats van die externe focus in het verstand. En wat dat betreft is dus cognitie en emotie ook elkaars tegenstellingen. Een emotie is het tegenovergestelde van een gedachte. Die cognitie gebeurt helemaal doorheen de buitenkant van ons lichaam. Die gaat zich ook focussen en gewaar zijn van de buitenkant van het lichaam. En de emotie doet het tegenovergestelde en wordt zich gewaar en gaat dus eigenlijk de binnenkant van het lichaam beschouwen. De vader die gaat zijn wereld, zijn realiteit aan de buitenkant van het lichaam, die gaat hij beschouwen doorheen 5 externe zintuigen. Dat zijn 5 antennes, kun je zeggen, die alle 5 gefocust zijn aan de buitenkant van onszelf. Naar de buitenkant van onszelf en die dus de prikkels en de impulsen van onze realiteit aan de buitenkant van onszelf gaan oppikken en interpreteren. Het hart doet het tegenovergestelde. In het hart, blijkbaar, zijn er 360 zintuigen die niet naar buiten gekeerd zijn en niet naar buiten gefocust, maar wel naar binnen gefocust. Bij de Egyptenaren in het boek van de doden wordt vermeld hoe dat het hart eigenlijk 360 zintuigen heeft, gaves heeft, die het verstand niet heeft. En een mens die dus in zijn volle bewustzijn is, die heeft dus 365 zintuigen die hij allemaal bewust kan beheersen. Vandaag de dag beheersen wij maar 5 ervan. Die 360 van het hart, die worden allemaal onbewust beleefd op dit moment en heel intuïtief. Omdat het hart dus doorheen de tijd altijd maar verdrukt is geraakt. En het verstand altijd maar verder is blijven focussen in ons bewustzijn. Het verstand, geloof het of niet, dat geeft ons een eindig leven. Want die vader die daarin leeft, dat vaderlijke bewustzijn, dat cognitieve bewustzijn in dat verstand, dat is sterfelijk, dat gaat dus werkelijk dood wanneer het lichaam sterft. Dat gaat niet dood, zo moet je dat niet bezien, maar dat kan alleen bestaan aan de kant van het leven. Wanneer wij in onze ziel in de dood stappen, dan gaat het verstand niet mee. Dat blijft aan deze kant van het leven bestaan en dat kan niet meegaan in de dood. De moeder is onsterfelijk, want de emotie in ons hart, dat emotionele bewustzijn, dat is hetgene wat blijft bestaan in de dood. Dat is hetgene wat wij meenemen in de dood. En dat is ook het bewustzijn waarmee wij in de dood kunnen bewust blijven van onszelf en van onze realiteit. Ook in de dood. Dat gebeurt niet omdat wij in het leven emotioneel heel extreem onbewust zijn geworden. En omdat wij het leven dus heel onbewust op dat emotionele niveau gaan ervaren, gebeurt dat ook zo in de dood. Want het verstand, dat kan dus niet mee. En wanneer je dus doorheen het leven een bewust leven kunt realiseren op emotioneel niveau en op bewuste niveaus, dan gaat je dat in de dood ook kunnen realiseren. En dan gaat je in plaats van een onbewuste dood, gaat je een bewuste dood kunnen ervaren. En dat is dus ook het geheim van de zoon, die sterfelijk is zoals de vader. Die kan onsterfelijk worden doorheen het bewustzijn van de moeder. Doorheen het emotionele bewustzijn en door dat eigenlijk naar boven te halen en bewuster te maken in het leven, kunt jij als zoon, als materieel lichaam, wanneer jij sterft, kunt jij dus ook bewust die dood instappen. En dat is uiteindelijk ook de boodschap die het boek van de doden van de Egyptenaren bijvoorbeeld met zich meebrengt. En dat is de simpele boodschap van, kijk, dit is de manier waarop jij die dood bewust kunt ervaren. Ik hoop dat wij misschien nog de kans gaan krijgen om daar een video over te maken, over het boek van de doden. Want dat gaat dus ook heel figuratief, heel metaforisch gaan beschrijven hoe dat je eigenlijk die dood instapt en hoe dat je eigenlijk doorheen dat proces van de dood kunt gaan. Het verstand daarbij kun je bezien als de geest van ons, onze geest. Maar die geest gaat dus niet over in de dood, die bestaat alleen wanneer wij dus in het leven staan. En de emotie die in ons hart zit, dat is letterlijk de uitdrukking van onze ziel. Dat is het bewustzijn van onze ziel. Dat is ons ware bewustzijn, ons eeuwige bewustzijn, wat eigenlijk nooit kan sterven, wat eeuwig leeft ook in de dood. Want wat gebeurt er nu wanneer wij sterven? We hebben verteld, wij zijn een elektromagnetisch veld wat vervat zit rondom ons materiële lichaam. Wanneer wij sterven, dan klapt dat torensveld, dat magnetisch veld, klapt terug in elkaar en het gaat terug volledig inklappen aan de binnenkant van die singulariteit. En de elektrische ladingen die daarin vervat zitten,
die ons in leven houden, die ons lichaam animeren doorheen het leven, die gaan eigenlijk ontsnappen en die gaan vervliegen. Die gaan onmiddellijk ontladen en die worden gewoon verspild en dat eigenlijk houdt op met bestaan. In ons bewustzijn, zal ik maar zeggen. Dus die elektrische lading, die vervliegt, die wordt terug eigenlijk vervat in de volledige, algemene, universele lading van het universum. Maar in feite is die lading nul. Dus bestaat die elektrische lading nog? Ja, die bestaat nog op zeker niveau, maar op niveau van ons bewustzijn houdt die op met bestaan. Want als wij de dood instappen, dan blijven wij vervat in die singulariteit. En wat blijft daarin vervat? Dat is enkel ons emotionele bewustzijn wat daar dus in blijft bestaan. En daar blijft je dus in zitten. En dat is dus een toestand waarbij je dus alleen nog kunt voelen. Je hebt je verstand niet meer, je hebt de 5 zintuigen van het verstand niet meer, die u kunnen oriënteren of gewaarmaken van de realiteit rondom u. Die is er gewoon niet meer. Dat hologram wat jij nu rond u hebt, dat valt dan weg. Dus alles wat in het verstand wordt geïnterpreteerd van het hologram, dat bestaat dan niet meer. Het licht gaat uit en het hologram is niet meer belicht. En het enige wat overblijft is wat er eigenlijk nu al bestaat. Het enige, en dat zijt jij binnen in die singulariteit. Dat is uw ware bewustzijn binnenin dat nulpunt. En dat is de emotie die jij nu doorheen uw leven beleeft. Daarom dus het mentaal geheugen dat wij nu doorheen het leven zo belangrijk vinden en waardoorheen wij dus alles gaan ervaren en beleven, onthouden, herinneren en noem maar op, dat is maar tijdelijk, want wanneer wij sterven dan gaat dat niet mee, dat stopt met bestaan. Alle herinneringen die wij ons opdoen doorheen ons leven in de dood, die zijn er niet meer, die hebben niet bestaan. Maar hetgene wat wij emotioneel opslagen in ons hart, dat is hetgene wat wij meedragen in de dood. En dat is hetgene wat wij ook gaan uiten en manifesteren in de dood. Je moet zo bezien, de emotie en de karma, de karmische knopen die wij doorheen het leven niet verwerkt krijgen, die gaan wij in de dood verwerken. En dat gaat automatisch gebeuren, want het verstand is daar niet meer om dat te blokkeren. Heel veel mensen gaan doorheen het leven hun emotie blokkeren, omdat daar zoveel trauma in zit en ze kunnen dat niet verwerken, dus gaan ze dat afblokken. Maar in de dood lukt dat niet meer, want het is het verstand wat eigenlijk die emotie afblokt. En als je dan de dood instapt en dat verstand is er niet meer, dan gaat zich dat toch uiten. En als je dat niet doorheen het leven hebt kunnen verwerken, dan zal zich dat in de dood manifesteren. En je zult het verwerken, goed of kwaad. En dat is het gevaar momenteel van de conditie van ons bewustzijn, de staat van onze gewaarwording, waarbij onze dood eigenlijk het gevaar vormt, waarbij wij onszelf verliezen, zal ik maar zeggen. Want vorige levens, die dragen wij met ons mee in ons hart. Dat zijn de emotionele herinneringen die wij van vorige levens meedragen. Maar wij gaan dat in onze volgende incarnaties op dit moment heel onbewust, onderbewust ervaren. Dus die vorige levens die veel mensen zichzelf toch herinneren, dat zijn geen mentale herinneringen, maar dat zijn emotionele herinneringen. En het verstand kan daarbij bepaalde beelden ophalen en zich daar bepaalde dingen bij voorstellen en visualiseren. Maar die visualisaties die komen nog altijd rechtstreeks vanuit het hart, wat nu heel onbewust, onderbewust is gemaakt. Als wij slapen, de voelingen en synchroniciteiten die wij ervaren doorheen het leven, de conditie van onze slaap, dat zijn allemaal condities waarbij het hart spreekt. En dat zijn allemaal intuïties, aanvoelingen, waar het verstand eigenlijk op cognitief niveau niet bij kan. Maar de waarheid is, wat wij in de slaap ervaren, de aanvoelingen die wij doorheen ons leven ervaren en de synchroniciteiten, die bevatten eigenlijk de waarheid van onszelf. En het feit dat ons verstand daar momenteel niet bij kan op cognitief niveau, dat wil daarom nog niet zeggen dat die aanvoelingen op die synchroniciteiten en die dromen die wij beleven, dat die fout zijn. Die aanvoelingen en die synchroniciteiten, daar zit altijd waarheid in, die spreken altijd waarheid, die zijn altijd juist. Ook al interpreteren wij ze verkeerd en gaan ons verstand ons wijsmaken dat ze fout zijn. Het hart en het ziel is momenteel onbewust, maar het hart liegt nooit. Het hart kan niet liegen, het hart kan alleen waarheid spreken. Het is enkel het verstand wat de mogelijkheid heeft om te liegen. Wat gebeurt er nu als wij sterven? Heel veel mensen gaan bijvoorbeeld bijna doodervaringen gaan ervaren.
En dan daarna, wanneer ze dus die toestand overleven, gaan ze daarover vertellen en gaan ze dat op een bepaalde manier interpreteren. Maar ook die interpretatie is weer veelal fout en daar zit een bepaald gevaar in, ook weer om jezelf te verliezen. Want wat gebeurt er meestal bij een bijna doodervaring, dan gaat men zichzelf op een bepaald moment ervaren dat zij boven hun eigen bed zweven. Dat zij hunzelf zien liggen op dat bed van bovenaf. En zij voelen hunzelf dan zweven boven dat bed. En zij ervaren vanuit hun bewustzijn die projectie als hun bewustzijn wat zich losmaakt van het lichaam. En dat is ook werkelijk de elektrische lading die zich dus losmaakt uit dat torensveld. Dat torensveld hier, dat is aan het dichtklappen. Dat is eigenlijk al dicht aan het klappen. Dat is open. En die elektrische lading die is aan het vervliegen. Maar die houdt zich nog altijd vast aan dat fysieke lichaam, zolang dat het hart nog levensvatbaar is, zal ik maar zeggen. Zolang dat het nog reëel meer kan worden, blijft die lading eigenlijk nog vasthouden. Als het ware, blijft zich vasthouden, want dat kan niet loslaten, dat wil niet loslaten. Maar wat is die elektrische lading eigenlijk? Dat is wat wij noemen het ego. Dat is de gewaarwording vanuit ons ego, dat is onze externe focus, de externe focus van ons bewustzijn. Dat is dat vaderlijke bewustzijn in ons verstand, wat nu doorheen het ego leeft, wat daar nog aan dat lichaam hangt en niet wilt loslaten. Wat is nu het gevaar wat daarin zit? Als men dit niet kan loslaten en hier in het lichaam, in het bewustzijn, in het lichaam blijven, emotioneel, dan gaat men in dat ego vervat blijven, in die mentale projectie. En dan gaat het bewustzijn van de ziel gaat daarin in vervat blijven in plaats van dat het terug gaat naar het middelpunt. En wat gebeurt er dan in plaats van dat jij terug in de dood stapt en doorheen de dood terug zal ik maar zeggen, uw pad naar de reïncarnatie kunt vinden, al dan niet bewust of onbewust. Maar eens als je daarin stapt, zal dat wel gebeuren, bewust of onbewust. Dat leggen we nog helemaal uit. Maar wanneer dat dus niet lukt, en de meesten gaan dat dus zo ervaren, die gaan dus werkelijk concluderen van, hey, dit is mijn ziel die zich losmaakt van mijn lichaam. Daar moet ik naartoe. En dat moet ik vasthouden wanneer ik sterf. En daar zit dus de fout, want dat is totaal verkeerd. Want als men dat doet en men gaat hier aan vasthouden en men gaat in deze mentale projectie bewust blijven wanneer het lichaam volledig sterft, dan blijft die mentale projectie en dat bewustzijn wat daar nog steeds in gevangen zit, dat blijft aan de kant van het leven in het hologram. En dat zal niet meer terug naar de bron kunnen die daar zit. Want naar de bron kun je alleen als jij in je ware emotionele bewustzijn blijft. En dat wil dus zeggen, wanneer men overgaat naar de dood, moet men emotioneel bewust zijn van de liefde die in het hart zit, bijvoorbeeld. En doorheen die liefde in het hart en de bewuste ervaring daarvan, zo de dood instappen, dan gaat je dit omzeilen. En dan gaat je ook dit bewust loslaten. Dan gaat je zeggen van, al wat ik doorheen het leven ben geweest, dat laat ik los en dat geef ik op. Sacrifice, de opoffering van het ego. Dat is dit. Of dat nu gebeurt doorheen het leven, of op het moment van de dood. Het gaat hier wel degelijk om de opoffering van het ego. En we gaan in een van de andere video's gaan we nog duidelijk maken dat het ego werkelijk het lam Gods is. Dus het lam is de zoon, het nageslacht van de geit. En de geit, dat is de antigod, dat is de Satan, dat is het ego. Dus het ego is de zoon daarvan, zou ik maar zeggen. Dat is het lam Gods. Wat moet geofferd worden? Dus het ware emotionele bewustzijn, als men daarin vervat kan blijven doorheen dat doodsproces, dan zal men dit kunnen loslaten. En dan gaat men ook terug naar de bron. En dan zal men ofwel onbewust ofwel bewust, gaat men dan doorheen de vallei van de dood terug tot leven kunnen komen doorheen reïncarnatie, omdat men dan gewoon terug via de bron tot leven komt. De elektrische lading verlaat het lichaam, maar blijft verbonden tot de dood volledig intreedt. Zelfs als de dood is ingetreden, zolang het hart nog gereanimeerd kan worden, kan die elektrische lading terug opgestart worden en dan kan dit wat nog vasthoudt, dat kan nog altijd terug in het lichaam getrokken worden. En dat wordt ook letterlijk terug het lichaam ingetrokken. Dus dat is alsof jij van bovenaf terug in je lichaam valt dan. Zo wordt dat dan ook ervaren. Zo gingen ook de Egyptenaren bijvoorbeeld tijdens het mummificeren van het lichaam het hart behouden, maar de hersenen en de andere organen verwijderen. Dit omdat men wist dat het ware bewustzijn, datgene wat blijft verder leven na de dood, in het hart vervat zit en niet in het hoofd. Wanneer het hart opnieuw opgestart kan worden,
begint het magnetische veld, wat erin gecentreerd is, opnieuw een extern toornsveld uit te drukken en om het lichaam in te sluiten. Het elektrische potentieel wordt dan opnieuw het lichaam ingetrokken, omdat het magnetisch geladen veld die elektrische ladingen opnieuw gaan aantrekken naar het middelpunt toe. Vandaar de ervaring dat men zich opnieuw in het lichaam getrokken voelt bij zulke bijna doodervaringen. Het is werkelijk een magneet die het elektrische bewustzijn, wat dan zowaar boven het lichaam zweeft, opnieuw naar beneden trekt. Zo wordt die opnieuw ingesloten in het torensveld om opnieuw het lichaam te animeren en de geest van de Vader in het hoofd opnieuw uit te drukken doorheen dat lichaam, wat dan opnieuw tot leven is geroepen. Nu ook nog een bijkomend woordje uitleg over het ego als lam Gods. Het lam Gods is veelal identiek geacht aan Jezus. Echter stelt het slechts een deel van hem voor en het is bedoeld als archetype voor elke levende mens. Het lam is datgene in en van onszelf als mens, wat volgens het Heilige Schrift geofferd moet worden ten dienste van de hele mensheid. Maar wat stelt het dan echt voor? Waarom een lam als archetype symboliek? Wel, dat lam is een deel of aspect wat zich doorheen ons bewustzijn vormt van zodra wij in het materiële lichaam geboren worden. In de volgende video gaan we duidelijk maken hoe wij een drievuldigheid zijn van hart, verstand en lichaam, waarbij een elektromagnetisch veld een bewustzijn uitdrukt doorheen het lichaam, en wel als een mannelijk cognitief bewustzijn in het elektrisch bewuste verstand en een vrouwelijk emotioneel bewustzijn in het magnetisch bewuste hart. En weet dat wij een elektromagnetisch veld zijn in een materieel lichaam waarbij de elektrische kracht in het hoofd gefocust wordt om een cognitief vermogen te uiten, terwijl de magnetische kracht in het hart gefocust wordt om een emotioneel vermogen te uiten. Maar het verstand in het hoofd geuit is dualistisch in zichzelf, met een linkse en een rechtse polariteit waarvan één cognitief naar buiten is gefocust doorheen de 5 externe zintuigen van de hersenen, terwijl de andere naar binnen is gefocust doorheen de vele innerlijke zintuigen van het hart. Dit vormt dan ook de 2 tegengestelde uitingen van de metaforische vader in het hoofd, waarvan de rechtse polariteit zich doorheen de moeder in het hart focust en zich emotioneel door haar laat leiden, terwijl de linkse polariteit, die van het ego, zich rechtstreeks naar buiten focust, tegengesteld aan de emotioneel gerichte polariteit en als het ware ingaat tegen de emotie van het hart. Hierin zit uiteindelijk de waarheid vervuld van het lam Gods als het materiële en zondige aspect van de levende mens. Want het ego in het verstand van de mens is datgene wat enkel de buitenkant van de zelf beschouwt als realiteit in zijn bewustzijn en dus dat materiële lichaam ziet als het echte lichaam van de zelf. En dat ego representeert dus het materiële aspect van ons bewustzijn, want daardoorheen ervaren we onze materiële en individuele zelven doorheen het leven. Uiteindelijk is dat materiële aspect van onszelf hetgene wat dient opgegeven te worden in ons bestaan en in ons bewustzijn. Nu veelal ten dienste van anderen doorheen het leven, maar als letterlijk offer op het moment van onze dood. Want wanneer het materiële lichaam sterft, dient dat ego in ons bewustzijn ook verwijderd te worden uit ons bewustzijn. Want dat ego stelt het materiële aspect voor van ons bewustzijn doorheen het leven. Wat dat bewustzijn betreft is het een tweevoud van elektrische vader en magnetische moeder, waarvan de moeder ongepolariseerd is, maar de vader gepolariseerd in 2 tegengestelde uitingen. Eén innerlijk emotioneel, de andere uiterlijk cognitief. Belangrijk hier is het besef dat wat men de ziel noemt, dat het magnetische deel is van die energie, waarin de emotionele expressie van de moeder vervat zit. Terwijl wat men de geest noemt, het elektrische deel van die kracht is, waarin de cognitieve expressie van de vader zit vervat. De geest van de vader zit in het hoofd, terwijl de ziel van de moeder in het hart zit. Maar de ziel is letterlijk voor eeuwig en altijd in en met ons vervat, doorheen alle leven en doorheen de dood. Terwijl de geest van de vader enkel in en met ons leeft doorheen het leven, van de geboorte tot de dood. Bij de geboorte is ons het verstand gegeven van de Vader in zijn zuivere, ongerepte vorm. Maar doorheen het leven corrupteert de mens het doorheen het ego-verstand. Wanneer het lichaam sterft, dient die geest dan teruggegeven te worden aan de Vader, die het ons slechts in bruikleen heeft gegeven. Zij die dat niet doen, zullen niet meer leven, maar als een zieloze geest aan de kant van het leven blijven dwalen. Want binnenin de singulariteit die in het hart zit,
zit de ware eeuwigheid van de ziel, waar ons emotioneel bewustzijn eeuwig leeft, zowel in het leven als in de dood. Van geboorte tot de dood van het lichaam leeft onze ziel aan de buitenkant van de singulariteit, aan de kant van het leven. Maar tussen dood en leven in klapt het opnieuw naar binnen en leeft het verder aan de binnenkant van diezelfde singulariteit, terwijl het lichaam sterft. Zij die het ego niet kunnen loslaten doorheen dat proces van sterven, blijven in hun bewustzijn in het vermogen van de geest vervat aan de kant van het leven, maar zullen daar nooit het leven opnieuw vinden, terwijl de weg doorheen het hart de weg is naar de wedergeboorte van het lichaam en dus naar het eeuwigdurende leven van de emotionele ziel. Vandaar dat het lam het materiële lichaam symboliseert, het product van datgene in ons bewustzijn wat tegengesteld is aan de innerlijke focus van de vader in het hoofd en de moeder in het hart. Symbolisch is het lam het nageslacht van de geit en de geit is de sater die doorheen het ego van de mens alle zondigheid en bedorvenheid in de buitenwereld manifesteert. Datgene in het bewustzijn van de mens wat ingaat tegen de innerlijke wil van de vader en het hart van de moeder. Want waar de vader en moeder de God voorstellen, die het lichaam van de zoon hebben gecreëerd, is het ego het gevormde bewustzijn van de antigod, die tegen de wil en de aard van God ingaan. Doorheen het ego corrupteert de antigod het verstand, het hart en het lichaam van de zoon, die de vader en moeder in een ongerepte staat hadden gecreëerd. Dat lichaam is dan het lam geworden, wat uiteindelijk dient geofferd te worden tijdens de vervulling van de dood, opdat de ziel die erin heeft geleefd kan gezuiverd worden van de corruptie die in de geest van de vader en in de ziel van de moeder is opgebouwd. Het lichaam vergaat opnieuw tot stof, maar de geest van de vader die dient verlost en vernieuwd te worden, en de ziel van de moeder dient terug te keren naar zijn oorsprong. Zo is er bijvoorbeeld ook een bekende passage te vinden in het Heilige Schrift, die verwijst naar dit principe van de vader en de moeder doorheen de dood. Namelijk Psalm 23:4, met de passage: ook al loopt men doorheen de vallei van de schaduw van de dood, zal men geen kwaad vrezen, want de vader is nog steeds bij hen, en zijn staf en zijn roede, die troosten hen. Die staf en roede zijn werkelijk middelen waarmee men de omgeving kan aftasten om zich heen en representeren de zintuigen van het hart. Wanneer men de vallei van de dood instapt, na het loslaten van het ego, vallen alle cognitieve vermogens weg en blijft enkel het emotionele bewustzijn over aan de binnenkant van de singulariteit. Dan kan men zich enkel nog middels de zintuigen van de moeder wegwijs maken doorheen die vallei. De passage in Psalm 23:4 verwijst naar het feit dat men zichzelf doorheen de dood nog steeds middels de innerlijke zintuigen van de moeder bewust kan begeleiden, ook al is het extern gerichte cognitieve vermogen van de vader weggevallen. Al loop ik doorheen de vallei van de schaduw van de dood, verwijst naar het feit dat men het licht van de buitenwereld niet langer waarneemt en men dus de extern gerichte perceptie van de vader, dat ego in het hoofd, niet langer bezit, enkel nog de innerlijk gerichte hartsgebonden zintuigen, die in deze passage gesymboliseerd zijn als een roede en een staf, om te kunnen aftasten wat niet langer kan gezien worden. Free your mind.